Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vierda Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Oranje Vreed spelen Cambuur nog in Jong Ajax, maar op Manje wacht het alweer de volgende wedstrijd. Op een ei thuis, dan in Roda JC. En de grote vraag is, wanneer beleent Cambuur hem zelfs nou eindelijk eens? Oranje Vreed in Jong Ajax werd kans op kans, maar die bal die wolde er maar net in. 1 doelpunt in 4 wedstrijden, dat is vanzelfs 14 te min. Het gaat om goals, meidje. En ja, dat is voor de jongens zelf weer kloten. We krijgen zulke dikke kansen. Ja, die mat erin op een game. Maar die gaan eraan ik wel in. En die kans die Michael de Leeuw krijgt, dat is aan een keer goal. Dat kan het uitbloeien. En nou ja, ik hoop dat het morgen gebeurt. Dat was je Roda de goals, meidje. Dat verdient dus het publiek, de steun die we krijgen. Die sjog ik, waar we vrede in. Dat is een wedstrijd, als die bal van Mark Diemers erin gaat op een binnenkant peel, dan winst hij met 5 jaar in. Maar nu gaat het er net in. En bloezen met kunst en vliegwerk en bloezen op het been. En dat Ajax lang goed voetbal, dat weten we, dat doet je niet de ploeg. Maar op een gegeven moment kerst met terug drukken, dan gaat het er net in. En dat is zonde. Omdat de wedstrijden elkaar zo vlug opvolgen, is het even de vraag waar er fit binnen en waar net. Op de training zorgen we dat Michael de Leeuw, Michael Kieftenbelt en Mark Diemers net alles mij doggen. Hoe zit het mij Harrenieset, Beriet? Nee, dat kan ik nog niet zeggen. Morgen op een wedstrijd dan weet ik wie er in zeppen ben wat tikjes en wat spieren. Dus, maar dat zit mooi aan een team. Zeiden het vreed al, net zeuren, we willen skierlijk na competitie spelen. Dan jet dit er gewoon bij, 2 wedstrijden in zo'n kwartiert. Ja, dan spelen ze om een 4 dagen en daar willen we heen. Dus maar we moeten er eerst maar heen loeken. We wisten nog net waar we staan willen, maar dit jet erbij. Daar heb ik voor gekozen, dat ik eens een keer een weekend net kennen. Maar dan mag de poren met mijn dubbel spelen en dat is alleen maar lekker. Wist wel wat hoe Sissekest is oer de wijziging van onvierder. Nicky Soeren wie die captain. Mark Diemers neemt de bal aan oer. Waarom? Mark Diemers is 30 jaar, weet een jongen die weet hoe het werkt. Ik ga eerder mijn werk als aanvoerder. Weet hoe het in jou het werkt. Dus dat is, ga ik eerst met Nicky alleen. En Nicky die goede verleden begrijpen. En maar ik denk dat Mark de juiste aanvoerder is van Cambuur op dit moment. En dat Nicky nummer 2 is en Michael de Leeuw nummer 3. Kun je daarin vinden? Ja, zeker. Ook omdat ik in het begin een moeilijke periode hier heb gehad. En ik heb de trainer ook aangegeven dat ik me wil focussen op mezelf. En dat de resultaten ook weer gaan komen, ook mijn persoonlijke spel. En ik heb gewoon heel veel aan Mark, hij helpt mij, dus ik kon me er wel in vinden, ja. Ja, je hebt het over die moeilijke periode. Je had een beetje heimwee, hè? Moeilijk om je te aarden hier in het noorden. Ja, in het begin wel. Ik moet zeggen dat sinds ik eigenlijk terug ben van Curaçao, dat ik me wel thuis voel hier. Hebben wij op het veld de echte Nicky Soeren al gezien? Nee, dat denk ik nog niet, nee. Wanneer gaan we die zien, Nicky? Ik hoop morgen, maar ik ga er in ieder geval alles aan doen. En het belangrijkste is de 3 punten. 3 wisselingen in de basisopstelling van trainer Henk de Jong. Bram Marsman stiert links efter. Op het middenveld binnen de basisplakking van Nicky Soeren en Tony Rulke. En doordat Michael de Leeuw de spits er net bij is vanwege een lietse blessure, wordt er Farin wat scoot en is Wiebe Kooistra de spits. Er komen op Manje te jong weer meer dan 12.000 mensen naar het Kooistadion. Van zelfs mij die vurige weesk om een doelpunt te zien. Wiebe Kooistra valt hij nou? Nee, hij valt net. Ja, Kooistra vol, maar het doelpunt net. Maar scheidsrechter Ingmar Oostrom wie is naar de strafschopstip. Het is het zou Hens wezen van Thomas Oude Kotte. Het is dreig te zien in de verhelling, maar dit moet hem dan wezen. Mark Diemers, de 30-jarige Ljouwerter, wordt hij dan de eerste Cambuurspeler die een doelpunt maakt in het Kooistadion? Nee, hoe is het mogelijk? De penalty wordt pakt door Justin Treichel, de keeper van Roda JC. En de penalty is echt net al te best in sketten op ideale hichten van de keeper. En zo liekt het wel al heerst er een vlok op scoren in het Kooistadion van Cambuur. Roda JC dan. Dat ik mij een aardig fitte ploeg naar Cambuur kwam is. Hier een goede mogelijkheid voor Thibaut Baten. Dat is de clubtopscorer van Roda. Hij maakt 3 doelpunten. Dat is dus al 2 meer als heel Cambuur in dit seizoen.
Maar hij krijgt deze bal er net in. In de beginfase moet Cambuur wennen. Er binnen aardig wat wisselingen in de basisopstelling. Gewoon spelers staan op oren posities. En Roda JC kan gevaarlijk worden. Zoals Jirmay Peña-Zauner. Dan is de oorname net zo goed. En gaat hij hier wel heel full in op Bram Marsman. Peña-Zauner docht al is er neer onder haan. Maar Bram Marsman had behoorlijk wat pine. Even Sjen. Ja, die voet gaat oer de bal op het ankel van Marsman. Dit hier ijzereerde kaart wezen matten. Marsman had het veld verlitten en Thomas Pol komt er van hem in. Cambuur dan met de hoekskop. Diemers. Paul keer voortkopt worden. Wordt weer inbracht door Pol, maar net erg goed. Is dit dan Weghens? Nee, het mij al je trok in en dus kan Diemers het op een ei beziekje. Maar de voorzet bij de tweede peel stiert Michael Kieftenbelt die kan koppen. Maar de koppel gaat oer de goal van Treichel. Toch zwaar een mogelijkheid voor de thuisploeg. Dan in de tweede helte. De bad lange tijd net zo volle als Roda JC eruit komt. Oer de linkerkant worden ze gevaarlijk. Het schot keer redden worden. Dan is het Baten. En die zit de bal in Jansen aan. Dit wie wel een serieuze mogelijkheid hier voor Roda JC. Het schot in eerste instantie van Joshua Zwierten. Maar de rebound van Baten, ja, die hier er wel in ken. Maar gelukkig voor Cambuur is dat net het geval. En houdt Thijs Jansen zijn goal skin. Op een Roda nog een kwartier te gaan. We zorgen wissels bij beide ploegen. Zo is deze Kein Seedorf erin kwam bij Roda. Gaat makkelijk voorbij ons Toerla Ottersen. Seedorf, die bal gaat op de peel. De het Cambuur gelok. En dan is het dat Thijs Jansen er nog maar in hand jongens zit. Maar oors wie deze bal van Seedorf erin gaan. Cambuur mij hier net klaaien dat deze bal op de peel gaat. Aan de andere kant dan de goede actie van een van die invallers, Ilias Alhaft. Die vindt Tony Rulke, de Duitse basisdebutant, die het verder onzichtbaar is. Hier krijgt er een kans, maar hij zit de bal een meter als fjouwer roer de goal. Het is voortdurend het laatste wapenfeit van Rulke, want hij wordt naar de kant hellen. En daar is hij dan. De Ierse spits, Jonathan Afolabi. Hij koert 10 minuten onder een kwartiertje meidwan. En hij is de man die dit Cambuur van doelpunten voor Sjem had. Matthias Nati, een oren invallen. Hij had creativiteit, hij kan wat creëren. Hier komt hij met de voorzet. Hier is Afolabi met zijn eerste kans. Maar het schot keert terug op Treichel. Hij maakt het wel wat los in het Kooistadion. Het publiek dat liet hem jaren en dat gaat nog maar eens efter de ploeg staan. Hier Cambuur met Ilias Alhaft. Sint dan de Koen Jansen die houdt er niet op. Dat jouwt Alhaft wat romte. Maar wat doet hij? Uiteindelijk komt er een schot dat onrekken wordt. En oer de Efteline gaat. Een hoekskop voor Cambuur. Maar eerst even zien hoe het met Koen Jansen gaat. Want dat liep het er net zo best uit te zien. Action de reacties van de Roda-spelers. Dit kon wel eens een slimme knibbelblessure wezen voor de linksback van Roda. Bij het Delcom liep het verkeerd te gaan. En uiteindelijk met Koen Jansen bij de brancard van het veld. Een treurige oortocht voor de verdediger van Roda JC. Krijgt applaus van de goed 100 meireizige supporters uit Kerkrade. Knap hier op manje te doen. De eerste uitwedstrijd, maar ze binnen de dags bij. Cambuur dan in de absolute slotfase. Kan er nog een kans komen. Thomas Pol kan een voorzet Jan. Ilias Alhaft, dit hier in wezenmatten. Het schot van Alhaft is te serft. Hiermee meer krijgt de hoeken in matten. Maar uiteindelijk kan Treichel die bal inhouden. Nog een keer Cambuur. Dit is een overtreding op Diemers. Dus krijgen de Leeuwters nog een vrije trap. Komt ook nog een gele kaart voor Seidiou. Een invaller die hier al geel. En dus gaat hij er nog maar reed van aan. Domme overtreding. Maar heel veel profiet had Cambuur er net meer van. Want die tiert die is er net zo volle meer. Sterker nog, die tiert die zit erop. De skiertjochter Ingmar Oostrom die fluit het voor de laatste keer. En zo wit Cambuur voor de 5e keer op Riegen net te winnen. Maar scoort het ook voor de 5e keer op Riegen net. Dit gaat wel omdraaien. Dat shirt iedereen waar die panels gaan erin. Je krijgt gewoon een dikke tik. Als
Zo, spelers ben ik gewoon meestal. Kijk, als supporter ben spelers ik meestal. Dat ben geen robots. Dus dan gaat die pijlen erin van Mark. En Mark is een leider in de ploeg. En ja, dan krijg je even wat door de ploeg in en wat wijs twijfeling is. Ik dacht, Mark, minuut 3. Je wordt een jongensboek schreeuwen. Een Ljouwerte die komt waarom in zijn stad, bij zijn club, in een Nijstadion. En hij wordt de eerste die het voor Cambuur een doelpuntje maakt. En toen? Ja, en toen ging die mis. Ja, dat is jammer genoeg ook voetbal. Dus ja, daar baal ik natuurlijk ontzettend van. Alleen ja, goed, daarna moet je weer door. En dan probeer je weer gewoon goed te spelen en je te laten zien. En ja, dat heb ik geprobeerd. En voor de rest kan het gebeuren en probeer ik de volgende bal weer te pakken. En hopelijk gaat hij dan wel in. Wat maak er aan doen? Ik ken die jongens ook naar deze zitten. Hè? Maar daar had ik niks over. Dus ik moet op die jongens passen en trainen. Hè? Maar dat ben ik gewoon meesten. Maar is het te trainen? Is het misschien echt net iets mentaals wat dan, omdat het nou 4 wedstrijden wordt, in de kop gesloept? Nee, maar scoren is een kwaliteit. Hè? En dat moet ik in zitten. Ik denk, zonder ik me niet te kwaad aan Robert Muren hier nou de 9 of 10 inlezen. Hè? Ik heb de krijg van de meesten daar van de ESPN dat wij in die 4 wedstrijden dat wij 98 keer een schot konden slaan. Ja, dat is een mooi record zonder goals. Ik denk dat in ieder keihard werkt en dat niemand ons wat kwalijk kan nemen. Het enige wat je ons kwalijk kan nemen is dat we in de 16 en net buiten de 16 op dit moment nog niet goed genoeg zijn. Ja goed, dat heeft ook even tijd nodig denk ik, hoe vervelend dat ook is natuurlijk. Omdat je natuurlijk vanaf het begin gelijk bovenin wil meespelen. Alleen er komt nu natuurlijk nog een spits aan die nog niet helemaal fit is. Alaft is nog niet helemaal fit. Nou, straks komt Nieling nog terug. We hebben straks weer een aardig groot team denk ik, waarin veel concurrentie is. Dus dat is alleen maar goed. Dus ja, daar gaan er voldoende goals vallen. Je moet de trainer in ieder geval de koppen voor. Dus je kan scherp wezen. Hè, maar je moet deze jongens nog net uitbrengen, want ze doen alles wat ze kennen. Dus je moet, vind ik, juist als trainer nou op die jongens passen. En het vertrouwen in je aan dat het goed komt. En dat is wel heel belangrijk. Want het komt goed. Ja, 100% jongens. Aan het eind van de rit zijn we goed. De staan in de eerste divisie. Met Helmond Sport nog altijd als verrassende koprenner. Zij woen justerek haar een inhaalwedstrijd. Ze waren op een voet volgen door Excelsior en FC Den Bosch. Cambuur vinden we waarom diep onder in het rechterrichtje. Op het eerste plak met 4 punten uit 6 wedstrijden. Ontsaf je dit Cambuurjournaal. Na je weekend ben we er weer op dinsdag. Want de Leeuwarters spelen je manje de uitwedstrijd tegen Jong FC Utrecht. Ontan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.